Op dit moment zijn er mensen die jouw expertise, jouw vakmanschap, jouw vakkennis en hulp nodig hebben. Alleen, die mensen weten dus niet dat jij bestaat. Ze zijn zich er gewoon helemaal niet bewust van dat jij ze kunt helpen. Daar kun jij gemakkelijk iets aan doen en het enige wat je nodig hebt is je eigen smartphone. Met je eigen smartphone leg je een brug tussen jou en de rest van de wereld. Je neemt er een video mee op, je kunt hem er ook mee monteren en weer online zetten. Maak jij daar al genoeg gebruik van? Of hik je nog een beetje aan tegen hoe dat dan allemaal precies moet? Ik kan je dat leren in 1 dag. Welke instellingen moet je kiezen? Heb je extra apparatuur nodig en welke dan? En hoe kun je zo filmen dat je goed en professioneel overkomt in beeld? En natuurlijk kun je op je telefoon ook je opnames nog zo knippen en plakken dat jouw verhaal vlot en overtuigend overkomt. Kom naar de training. Leer in 1 dag een video opnemen en editen op je eigen smartphone. Geef mij 1 dag en ik leer jou iets waar je de rest van je leven plezier van hebt en waar je elk moment nieuwe klanten mee aan kunt trekken. Wat er ook gebeurt. Geef je op via de link bij deze video en ik zie je graag daar. Dag!